Welkom bij Kikker TV. Vandaag zijn we heel sportief bezig. We zijn vandaag koningsspelen met 1 hoorn in Oostenrijk. Ik ben Mandy Wolfert en ik werk bij Stichting Welzijn als combinatiefunctionale sport. En het was als eindopdracht was de sportdag een klein onderdeel. Sportdag organiseren? Ja. En gaat het allemaal goed? Nou, het loopt niet helemaal zoals het hoort te lopen. Met het eten zijn er een aantal problemen. Maar op zich, buitenactiviteiten lopen allemaal wel prima. Binnen was het even bij de opstart even lastig, maar die liep het op het laatste ook weer wel. En heb je alle spelletjes zelf bedacht die gedaan moesten worden? Of Nou, de atletiek onderdelen zijn gewoon voor de sportdag, voor het diploma. Dat zijn gewoon de vaste spelletjes. Dus hoogspringen, verspringen, sprint, hordenlopen, noem maar op. En binnen zijn eigenlijk alle spelletjes wel zelf verzonnen. In het thema van de Koningsspelen, dus Oud-Hollandse Spelen allemaal. En de kanga? Heb je hem zelf ook Dans, ja. Heb je hem zelf ook al gedaan? Ik heb hem nog niet gedaan, nee. Ik hoop hem straks nog wel een keer mee te doen, maar leg een beetje aan of er de tijd voor is. Maar, Hallo, jullie zijn van de MBO Dans, zie ik. Ja, wat doen jullie hier zo? Ja, nou, we leren dansjes aan voor de kanga. Gaan we met z'n allen doen, met alle kinderen op het laatst. Dus we leren nu aan. En hoe vaak moet je dat aanleren? 16 workshops. Ja. 16 workshops? Ja, van 20 minuten. Van 20 minuten, dan ben je aan het eind toch ook wel Ja, waarschijnlijk wel. We zijn nu al een beetje. En het dansje raak je dat nou beu en het liedje raak je dat ook beu? Nou, dat valt mee? Nou, dat valt wel mee. Het is 1 dag, dus het is goed te doen. Maar ja. De kinderen geven ons best wel veel energie. Ja, als je er eenmaal voor staat, dan krijg je echt wel energie van die kinderen en dan ga je gewoon voluit meedansen. Ja. De kinderen vinden het eigenlijk best wel leuk. Ja, dat is heel fijn. dan blijft het ook gewoon leuk als de kinderen leuk meedoen. Oké. Mogen wij zo meteen ook even meedoen? Ja, dat gaan we natuurlijk. Altijd, natuurlijk. Nou, dan gaan we het doen. 5, 6, 7, 8. Shaken! Woehoe! En naar achter. Armen. Klappen. Ja. Hey jongens, vinden jullie het leuk hier zo? Ja! Ja? Koningsspelen? Gratis ijs! Toppie! Gratis ijs? Ja! Dat heb je allemaal gedaan. Zijn jullie buiten geweest? Ja! Nu buiten! Gaan we vanaf nu naar buiten? 400 meter geloof ik. Wij gaan gewoon zwemmen! Ja, zo meteen zwemmen. Dat is ook leuk. Vind je het leuk hier zo? Ja, heel erg! Ja, erg leuk. Wat heb je allemaal gedaan? Zo'n beetje alles. Een beetje alles. En straks gaan we zwemmen. Zo meteen zwemmen. Heel leuk hoor. Ja. Top. Ja, want we hebben alles al buiten gedaan. Nou, dit waren de Koningsspelen. Heel actief bezig geweest, alle kinderen heel actief bezig geweest. Ganga meegedanst. Zo. En of we die hebben meegedanst. Helemaal top. Helemaal.
5, 6, 7, 8. To the Congo, the Congo. Shake it los, shake it up.